Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel je even kort voor. Hey Reinier, goedenavond. Ik ben Pat Beerman. Ik heb de Tosti-bar in de Sarool in Heerlen al nu meer dan 5,5 jaar. En ja, daar bak ik mijn tosties, daar ontvang ik mijn gasten, entertain ik ze. En daarnaast organiseren wij graag eventjes. En dat is een speciaal iets, hè? Want dat is geboren uit iets. Ja, dat is inderdaad geboren uit een idee dat ik... tenminste een idee. We zaten samen, ik zat samen met Geert. Geert Pieslo is de directeur van de Royal, Filmhuis de Spiegel, de Royal. Mm-hmm. En die sprak mij ooit een keer aan en zei van Pat, ik zie dat jij af en toe wel eens een keer een evenement organiseert. Mm-hmm. Zou je een keer aan mij willen denken om iets samen te organiseren in de Royal? Ja, toen was het zaadje geplant. Ik ben in begin 23, heeft mijn broer mij uitgenodigd naar een concert. Hij zei niet wie het was en hij zei de locatie niet, dat ik het niet kon opzoeken. Ja, dat zijn de leukste verrassingen, toch? Ja. Wij reden richting Sittard, we reden richting Volt. En daar gingen wij de zaal in. En ik zie daar een setting, zoals ik de setting ook zag. Bij Nirvana, met de Unplugged sessie, MTV, 30 jaar geleden. We hebben het gezien. Ik was ondersteboven van die band. Die band Smells Like Nirvana uit Tilburg. Dus geen lokale band, maar uit Tilburg. En ik was echt ondersteboven. Alsof ik 30 jaar teruggeslingerd werd de tijd in. Dus dat was het tweede zaadje wat ook gepland was. Naast dat hij vroeg van ik wil eens een keer een evenement met jou samen organiseren. Toen ben ik... Dat was in februari geweest. Ik ben toen in maart, april heb ik... een documentaire gekeken, ergens op de televisie. En dat ging over de Club van 27. Waar natuurlijk ook Kurt Cobain naar voren toe kwam. Ik zag die beelden ook van MTV Unplugged met Nirvana voorbij komen. Toen heb ik dat stopgezet. Dus dat is 's avonds geweest, rond een uur of 10, 11 uur. Ik weet niet meer precies. En daar heb ik gezocht wanneer dat opgenomen is geweest. Toen heb ik mijn cd die ik heb ik toen erbij gepakt. Er stond een ander jaartal op als dat ik meende dat het was. Opgezocht via Google. Nou, het was dus 18 november 1993. Toen heb ik gekeken welke dag 18 november 2023 zou zijn. Dat was dus een zaterdag. Dus mooier kon het gewoon niet zijn. Dat is een mooie avond. Dan hebben mensen er altijd een andere flow, een weekendflow. Dus ik belde 's avonds Geert nog even op. Ik zeg, Geert, luister, ik heb het. Ik wil een Nirvana-evenement organiseren in de Royal. Hoe zegt hij, hoe denk je daarover? Waar denk je dan aan? Ik zeg, zo en dit is geweest. En dat is precies 30 jaar geleden. Dat is een momentum wat ik niet voorbij kan laten gaan. Hij is te gek, zegt hij. Hij was dusdanig enthousiast dat hij de haak op de telefoon gooide zonder me goeiedag nog te zeggen. Goedenavond te zeggen. Ja. Toen belde hij terug en zei, Pat, fantastisch, ik zie je morgen. We praten morgen verder. Ja, en zo is het dan gekomen dat wij bij elkaar gingen zitten voor dat evenement. Voor 18 november 23. Nirvana-evenement. Heb die band toen benaderd, Smells Like Nirvana uit Tilburg. Heb toen gezegd wat ons idee was. Dat we kunstenaars bij elkaar wilden zetten. Die dan gerelateerd aan het thema Nirvana hun kunstwerk gingen maken, exposeren, verkopen. Dat we dan een DJ hadden die dan wat leuke muziek draaide in de foyer. Dat we een film gingen draaien. Dat de band zou komen optreden. En met op de achtergrond op het scherm dan die sessie van MTV. Hè, dus als visual naar voren te lieten komen. Ja. En dat we dan, als mensen nog wilden blijven hangen, dat de DJ dan nog wat zou draaien. Met grunge muziek en een beetje een beat rond, een beetje lounge-achtig. En nog even zouden napraten. Ja, dus dat idee was gezet. Ja, en dat hebben we uitgewerkt. We hebben toen hebben we een 16 kunstenaars bereid gevonden die er naartoe wilden komen. En kunstenaars die lokaal bekend zijn. Waaronder iemand zeg maar, een glas en lood heeft gemaakt. Toen van de In Utero CD, de tweede CD van Nirvana. Ja, eigenlijk de derde CD, maar de meest bekende is geweest toen. Hè. Die heeft toen glas en lood gemaakt. Er is iemand die heeft een gitaar geschilderd. Er is iemand die heeft een jurk gemaakt toen de tijd met teksten van de nummers van Nirvana. Echt fantastisch. Een aantal hebben digi-art gemaakt. Er is er iemand bij geweest. Die heeft Kurt Cobain afgebeeld als een mijnwerker.
Weet je wel, dus dat soort dingetjes allemaal. Kortom, het moet een mega goed succes zijn geweest. Hè? Daar gaan we even van uit. Ja. Want Nirvana is not the item to be now. Nee. Want Nee. Er staat iets te gebeuren op 15 november. Hè? Ja, inderdaad. Daar gaan we Weet je, even naartoe. Daar was het succes bij Nirvana was dusdanig goed en mooi. We zijn uitverkocht toen. En en Geert bleef maar vragen van... als je nog een keer iets wil, zou je dat nog een keer willen voortzetten? Ja, die snap ik wel van Geert. En aangezien ook zeg maar de verbouwing en de renovatie nog even uitblijft van de Royal, Filmhuis de Spiegel... zijn we toch weer bij elkaar gekomen. En toen hebben we bij elkaar gezeten en hebben we gevraagd van wie zou het moeten zijn? Wie zouden we nu moeten eren, zeg maar, in muziek, in kunst en in film? En hij riep al Bowie. Ik zeg, misschien dat het inderdaad wel tijd wordt om Bowie eens neer te zetten bij ons. Kijk, het oeuvre is dusdanig groot van David Bowie. Is daarnaast ook generaties doorlopend. Hè? Dus de huidige generatie kent hem ook. Hè? Het laatste cd of laatste plaat is van 2016. The Black Star. En daar zijn er inderdaad nu nog ook generaties, zeg maar de iets jongere generatie, die hem ook goed kent. Ja. Dus ja, we gaan het verhaal weer herhalen. Ja, dat is echt een schitterende poster die gemaakt is. Kijk eens even. De Tribute Night met afterparty van David Bowie op 15 november. Daar in Heerlen in de Royal. Wat staat daar te gebeuren in de Royal? Ja, kijk, als ik nog even terugkijk even naar het Nirvana-event. Dat was precies 30 jaar op de dag af was dat. Hè? We hebben bij Bowie ook gekeken, is dan iets bijzonders? Ja, dat zat ik me ook af te vragen. Ja. Ik denk van, is 225 dan op dit moment een bijzonder moment geweest van David Bowie? Jijn? Ja. Want jullie pakken dat goed in. Vertel, Pat. Ja, het is zo dat vanaf volgend jaar bijvoorbeeld 2026 zou een logischer jaar zijn. Hè? Want dan is de laatste LP, Black Star, is dan precies 10 jaar uit. Ja. Maar vanaf volgend jaar wordt ook verbouwd, gerestaureerd aan de Royal. Ja. En ook gebouwd. Hè? Want de Maxime en de Rivoli die komen weer terug. En dat wordt een gigantisch, prachtig pand. En met allerlei... Alleen het idee al, hè? Ja, het is echt fantastisch. Ja. Dus ja, er was geen mogelijkheid om dat volgend jaar, zeg maar, te doen. Dus we hebben gezegd, oké, dan prikken we een zaterdag dit jaar, wat rondom diezelfde datum ligt als dat Nirvana is geweest. En dat is 15 november, ook op een zaterdag. Omdat dan ook mensen, zeg maar, in een andere flow zitten. Die zitten in een weekend flow. Ja. En wat we nu al zien, zeg maar, die kaartverkoop is 5 weken geleden is die begonnen. En we hebben van de 245 kaarten hebben we 180 al verkocht. Zo. Dus het gaat als een tierenlier weer. Hè. Pat, voor die kijker-luisteraar, wat kan die daar verwachten? Punt 1, hoe laat begint het? 6:30 hebben wij de inloop. En inmiddels zijn er 23 kunstenaars, lokale kunstenaars, hoofdzakelijk lokale kunstenaars. Hoe heb je dat nou weer kunnen regelen, dat je daar 23 lokale kunstenaars krijgt? Ja. Hebben die iets met Bowie? Ja, ik denk dat sowieso veel kunstenaars wel iets met Bowie hebben. En zij ook. Er zijn er een deel van, 15, 16 zijn er. Die zijn vorige keer bij Nirvana ook erbij geweest. En die vonden dat dusdanig gezellig en succesvol. Maar wat krijgen die als opdracht? Om Bowie gerelateerd kunst neer te zetten? Ja, weet je... Ja, mooi man. Dus die groep die was nog steeds actief. Live was die nog steeds, die groep vanuit Nirvana. Dus ik heb daar ook het zaadje geplant van... luister, wij zijn voornemens om een Bowie-evenement te gaan organiseren. En we willen daar precies weer hetzelfde herhalen als wat we met Nirvana gedaan hebben. Dus dat betekent, gerelateerd aan het thema David Bowie... vragen we jullie om kunstwerken te maken. Heb je daar zin in? En daar werd volmondig ja op geroepen. Een aantal hebben afgehaakt omdat ze die datum gewoon simpelweg niet kunnen. Ja. Of misschien met andere projecten bezig zijn. Hè? Want er zijn er ook bij die betaalde werken moeten gaan maken. Murals bijvoorbeeld. Hè? Ja. En... De groep is ontstaan. We hebben wat postjes al op de socials geplaatst... waarop ook nog weer vragen kwamen van... hey Pat, ik zie dat dit georganiseerd wordt. Mijn man heeft ooit een keer een schilderij gemaakt van David Bowie. Hij leeft helaas niet meer. Ik zou het prachtig vinden
Of we mogen aansluiten. Mag ik dat etaleren daar? Mag ik het verkopen? Mag ik het exposeren? Wat dan ook. Hè? Dus ja, en zo is de groep zeg maar, van 23 kunstenaars ontstaan. Die dan gerelateerd aan het thema David Bowie een kunstwerk maken. En dat maar wat jij nou net zegt, hè, van die mevrouw of die meneer die zegt van... mijn man of mijn vrouw heeft ooit een schilderij gemaakt van David Bowie. En ik zou het prachtig vinden als dat daar tentoongesteld kan worden. Ja, hoe mooi is dat? Ja, dan heb je het echt over wat de doelstelling is. Het verbinden van. Hè? Ja. Weet je, dus, ik vind het hartstikke leuk om deze groep sowieso met elkaar te verbinden. Bij elkaar te zien, zeg maar. Hè. En daarnaast ook... Ja, we lopen het programma zo meteen eventjes door. Hè. Ja. Ook die mensen die dan komen vragen van... Pat, zouden wij iets kunnen betekenen? Zouden wij samen dit kunnen neerzetten? En dat vind ik zo leuk om te doen. Daar krijg ik zoveel energie van. En als je dan ook, zoals ik vandaag nog bij mij in de zaak... iemand hebt, een andere Joosten... Een man die les heeft gehad van Wim Albrink. Ook wel een kunstenaar. Wim Albrink, uiteraard. Die buiten Demizek ook schildermatig actief is. En prachtige werken maakt. Hè? Ja. Weet je, en als die man die wordt door Wim Albrink... je ziet die socials langskomen. Die is bekend met het evenement toen in 23 van Nirvana. Zegt tegen deze man van... ja, misschien moet je even contact zoeken. Jij hebt bij mij in de les... heb jij David Bowie geschilderd. Dus misschien vind je dat wel leuk om daar te exposeren. Ja. En dus ja, die man die komt vandaag. Ik heb contact gehad met hem afgelopen maandag. Die komt vandaag, loopt hij naar binnen toe. Super trots, laat me zijn werk zien. Had het al doorgestuurd, maar laat het nog eventjes zien. En hij zegt van Pat, ik zou heel graag daarbij willen aansluiten. Zeg, je bent meer dan welkom. Weet je wel, en dit is het format, dit gaan we doen. Dat is wat we vragen. En dat voor de verder rest, als je het wil verkopen, verkoop je het. Kopen de mensen niet, kunnen ze ervan genieten. Ja. Je hebt die avond vrij, weet je. Je mag een introducee meenemen naar die avond. Ja. Dus ja, zo is de groep zeg maar ontstaan van kunstenaars. Ja. Wat is eigenlijk de eerste aanraking van jou met David Bowie geweest? Of de eerste kennismaking, zeg maar? Nou, weet je, het kon niet beter zijn dan dat na deze platen vragen. Heroes, hè. Heroes, ja. Ja, dat was mijn eerste kennismaking met David Bowie. Het zal me altijd bijblijven. Wij kregen vroeger op school... kregen wij maatschappijleer. En dat is toen in de periode geweest... dat in Heerlen zo erg die drugsoverlast was. Dus waren wij verplicht om de film Christiane F. Wir Kinder van Bahnhof Zoo te kijken. Ja. En dat ging dus ook daar in Berlijn... over 2 jeugdigen die zwaar verslaafd waren aan de heroïne. Weet je, die prostitueerden om aan geld te komen. Van alles deden om aan geld te komen voor hun verslaving. En die gingen naar een concert toe. In Berlijn. En dat was van David Bowie. En in die film wordt dit nummer dan gedraaid. Dat was mijn eerste kennismaking. Dat was fantastisch. Ja. Het is natuurlijk een hele balladefilm. Dat was het ook toen, in die tijd. We deden dat toen wel wat ruig over in de puberteit. Maar uiteindelijk was het wel een heftige tijd ook hier in Heerlen. Ja. Dus iedere keer als ik deze plaat hoor... moet ik iedere keer aan school denken, aan de maatschappijleerles. Ja. En dan moet ik ook weer terugdenken aan een periode in Heerlen dat het wat minder was. Ja. Het heet volgens mij nou levensleer, hè? Maatschappijleer. Ik zou het eigenlijk niet weten. Nee, goed, het maakt ook niet uit. Ik ken Bowie natuurlijk al veel langer. En dat komt ook omdat dat er een aanzienlijk leeftijdsverschil tussen jou en mij zit. Onzichtbaar, jongen. Ja. Nee, maar ik ken Bowie dus echt van begin af aan tot het einde. Dus... Met zijn ups en downs ook wat hij had. Naar de programmering van zondag 15 november... in het Royal Theater in Heerlen. Vertel, ja. Wat is daar allemaal te zien en te horen? Ja, weet je wat ik net al vertelde, Reinier, is dat die kunstenaars zeg maar gerelateerd aan het thema een kunstwerk maken. En dat loopt uit van glas en lood wat gemaakt wordt. Een schilderij, digitale art, postkaarten... daar komt van alles naar voren toe. Er wordt misschien ook wel een soort van beeld wordt er gemaakt. Beetje zoals het ook bij Nirvana was. We hebben de programmering zo gezet dat de inloop vanaf 6:30 is. Daar word je ontvangen door de kunstenaars. Dus de expositie is daar. Je kunt daar genieten. Je mag de kunstwerken ook kopen als je ze mooi genoeg vindt. Hè? Ja. En misschien iets raakt bij je waardoor je denkt van ja, weet je, dit was een mooie aanvulling voor mijn interieur. Dan hebben we ook de Disco Boys uit Heerlen. De Disco Boys? Ja, niet geheel onbekend in Heerlen. Hè?
Dat is John Mobers, programmeur bij De Nieuwe Nor. En dat is Marco Smeets van Marco Media. Marco. Ook geen onbekende, hè? Ja. Die hebben mij ook benaderd. Ook omdat zij zagen dat dit speelde. En vroegen zich af of er een mogelijkheid was om het samen te doen. Dus ja, weer een samenwerking. Ik wou nou zeggen, weer zo'n prachtige verbinding. Ja. En die jongens die zeggen, well, ja, we zijn dusdanig grote Bowie-fans, we zouden dat graag willen invullen. Wat wij vragen is een vergoeding voor ons Moza Zappa festival. Hè, dat 29 november dan weer is, 2 weken later. Ja. Dus ja, we hebben het eerste 1,5 uur dat je de expositie hebt. De Disco Boys die draaien daar. Je mag een pintje pakken. En genieten van de kunst. Dan is om 8 uur wordt de film gedraaid. Linguini-incident. Ja, vertel daar even iets over die film. Zodat men weet wat men daar kan verwachten van die film. Ja, in die film speelt David Bowie speelt daar de rol van een barman. Hè? Zou al moeten, hè? Want anders zou er geen andere film zonder David Bowie draaien. Ja, juist. En het is niet een van de meest bekende films van hem. Maar daardoor misschien ook wel juist interessant om die avond te komen bekijken, zeg maar, bij het evenement. Dus daar speelt hij in. Ik heb de trailer gezien. De trailer hebben we ook gespamd, zeg maar, op de socials al. En daar speelt hij de barman in met zijn manier van spelen, zeg maar. Ik vind het fantastisch te zien. Ik ga er niet te veel over uitweiden. Je moet hem echt wel even misschien wel komen kijken. Hè? Ja. En dan hebben wij een korte pauze. Of een pauze van ongeveer 1,5 uur. Dan wordt de set, die is voor de band Sugar Plum Fairy. Het podium moet ik zeggen. Het podium is dan voor Sugar Plum Fairy. Die gaan dan even een soundcheck doen. Dat hebben ze natuurlijk al door de dag in gedaan, maar nog even fine-tunen. En dat is ook weer een lokale band waarvan de zanger Lars Ikeroot is. Ook niet onbekend in Heerlen. Is curator, is daarnaast ook kunstenaar. Hij heeft een prachtige murals gemaakt, ook in Heerlen. En is ook muzikant, samen met zijn band. En is zanger binnen die band. En ook dat is ontstaan, zeg maar, door samenwerking. En het laten weten dat dit evenement er is. Waardoor Rian Monen, zijn vriendin, naar ons toegekomen is en heeft gevraagd van, is er misschien een mogelijkheid dat jullie samen met Lars daarvoor zitten en te kijken of dat past. Ja, dus wat ik al aangeef, ik doe het liefste lokaal. En dat is nu bijna volledig lokaal geworden. Op een aantal kunstenaars daar die we van buitenaf kennen, maar ook wel in Heerlen of in omstreken nu wonen. Ja, dus de band gaat dan spelen om 10:15. En speelt dan 1 uur, 1,5 is nagelang, zeg maar, de setting is. Er worden wat visuals op de achtergrond gedraaid van het scherm. Om ook visueel, zeg maar, te versterken. En als de band klaar is, hebben we een afterparty waarin de Disco Boys dan nog muziek draaien. Als je wil blijven hangen, drink je nog een pintje. We praten nog even na. Hoe gezellig. Misschien wil je wel het kunstwerk kopen en mee naar huis nemen en daar nog van nagenieten. Mag ik iedereen die op welke manier daar ook aan meewerkt al een compliment maken voor het idee? Including you natuurlijk, hè? Dankjewel. En ik zou zeggen bedankt voor de komst naar de studio. En waar kunnen de mensen nog tickets krijgen, zover ze er nog zijn te krijgen? Ja, dat gaat natuurlijk een dingetje worden. Hè. Maar als je dit leuk genoeg vindt, zou ik zeggen van check alsjeblieft de site van Filmhuis de Spiegel /Bowie Night. Hè. En dan daar vind je de informatie en daar vind je ook de link naar de aankoop van de tickets. En dus wat ik wil zeggen, er zijn best wel veel kaarten verkocht. Ja. En voor dit avondvullend programma en je wil erbij zijn elke zaterdag, ik zou zeggen, doen. 60 kaartjes zijn er nog, dat ter info. Ja. Pat, bedankt voor de komst naar de studio. En adieu. Hey, dankjewel weer, Renje. Hoi.